Zijn linken zin slapen, is en zijn strijd om het bestaan. En zinnen op een woord als wapen, als iets het eerlijk wordt aangedaan. Is zijn leven niet een werk, een weg naar liefde over oordeel, een weg van voor en tegenspoed, een weg van groei, van zijn akkoorden. Dan komt bewogen zien het lenken
wat je hoort. Die je minstens niet onthoudt, Maar die hoopt dat jij het kan. En die altijd van je houdt. Ja, zo'n vriend is wat ik zoek. En zo'n vriend wil ik graag zijn. Maar een vriendschap die ik vind, als ik zelf een vriend kan zijn. Als ik zelf een vriend kan zijn.
liefde zal willen, netjes onze mond. Als wij met z'n allen elke dag een beetje meer elkaar proberen te helpen, dan verbetert vast de sfeer. Als wij ons wat meer bedenken, wat er goed is voor het geheel. In plaats van in het leven alleen maar om onszelf te geven, wordt de wereld beter, elke dag een beetje meer. Er zijn soms situaties die bezorgen je veel pijn. En dan zijn er steeds meer mensen die er altijd voor je zijn. Een klopje op je schouder of een duwtje in de rug. Wat heb je soms zo nodig, dan geef je zelfvertrouwen terug. Als wij met z'n allen elke dag een beetje meer elkaar proberen te helpen, dan verbetert vast de sfeer. Als wij ons wat meer bedenken, wat er goed is voor het geheel. In plaats van in het leven alleen maar om onszelf te geven, wordt de wereld beter, elke dag een beetje meer. Nou, welkom, lieve allemaal, hier in de zaal en ook thuis. U bent van harte welkom in deze landelijke eredienst vanuit Arnhem. De zon begint net te schijnen, ook naar binnen toe. En ja, wij zijn heel blij dat het zover is. Nou. We hebben er ook zin in vanochtend om dit samen met u te beleven. En ja, ik zal me even voorstellen voor degenen die mij niet kennen, vooral thuis denk ik dat dat is. Ik ben Irene de Sijbrand uit Arnhem. En om er meteen in het onderwerp te duiken, ik ben van de generatie millennial. Dus ik heb die eeuwwisseling heb ik heel bewust meegemaakt als jongere. En ik denk ook dat ik de laatste generatie ben die nog weet hoe het was zonder die mobiele telefoon. Ja. Denk ik. Ja. Mijn naam is Edwin de Wit, ik kom uit Apeldoorn. Ik ben geboren in 1965 en Irene heeft dat uitgezocht. Dan ben ik een van de eerste van de generatie X. En ik heb de eerste 30 jaar overleefd zonder mobiele telefoon. Ik moet je eerlijk zeggen, ik zou geen dag meer zonder kunnen. Ja, wij hebben tijdens dit hele proces, want het is een heel proces, zo'n landelijke dienst, kan ik u vertellen. We hebben gemerkt hoe het is om te verbinden over die generaties heen. En we hopen zo dat we dit vanochtend kunnen overbrengen en u daartoe ook te kunnen inspireren. Nou, de sfeer zit er al heel goed in hier in de zaal. En ik hoop dat u thuis ook door de camera heen zich met ons verbonden voelt vanochtend. Goed, nou, ga jij verder? Ik ga verder. Dan blijf ik in de buurt. Ja? Gaat u zitten, neemt plaats. Ja. Het is wel bijzonder, ik mag nu helpen bij de landelijke dienst. En opeens heb ik een heel dik oog. Ik weet niet of u dat gezien heeft. Ja, maar ik wou maar zeggen, normaal ben ik veel knapper dan dat u... dat zal je altijd zien, hè. Ik weet niet of u de weekbrief gelezen heeft al, die Irene geschreven heeft. Prachtige weekbrief. En in elke regel voel ik eigenlijk wel hoe trots ze is op deze gemeenschap. Hoe blij ze is met deze gemeenschap. Op het koor ook dat jullie hebben. We hebben er al naar geluisterd. Hè? Eigenlijk zegt ze tegen ons, wat zijn we toch spekkopers en rijk dat we die gemeenschappen hebben. Laten we dat nou eens vieren met elkaar.
Kijk, ik herken dat, die waardering. Ik ken mijn leven lang al, maak ik deel uit, ook van een apostolische gemeenschap. Eerst in Leiden, Axel, hè? Later in Apeldoorn en nu zelfs met veel plezier ook in Eemland. En de gemeenschap is voor mij een van de weinige plekken waar ik intensief in aanraking kom, ook met mensen die totaal niet op mij lijken. Die ook niet allemaal in mijn alledaagse straatje passen. Ken je dat? Er zitten ook mensen, hele lastige mensen tussen. Toch? U bent het zelf niet, hè? Nee, het zijn de anderen en zo. Maar misschien zitten er wel mensen tussen die je normaal gesproken in het dagelijks leven zou vermijden. Maar hier vorm je samen een gemeenschap. Moet je er samen uitkomen, moet je samen beslissingen nemen. Soms ga je gaat relaties aan, soms zelfs wel onverwachte vriendschappen. Zo'n gemeenschap, met jong en oud samen. Verschillende achtergronden, verschillende levensomstandigheden. Verschillende opleidingen en zo. Maar zodra je hier binnenkomt, ben je allemaal gelijk. Dat vind ik altijd zo bijzonder. En samen denk je dan na hoe je zou kunnen en willen leven. Maak je een buiging voor het mysterie van het bestaan. En ik hoop ook vanochtend met iedereen die meekijkt, dat we schouder aan schouder dromen van een mooiere wereld. En hoe zou je daar dan zelf aan kunnen bijdragen? Zo'n gemeenschap. Ik vind die afbeelding ook zo mooi bij die gemeenschap. Heb je die gezien? Zo jong en oud. Ik heb mijn hele leven al, zeker in die gemeenschap, ik denk dat het een van de zeldzame plekken is waar ik relaties heb opgebouwd, ook met ouderen. Nou is ouder zijn natuurlijk een heel relatief begrip. Hè? Vroeger toen ik zelf wat jonger was, vond ik iemand die 60 was al behoorlijk oud. Nu vind ik dat eigenlijk... Wat is nu oud? Ja, weet ik niet. 80, 90, ook ouder, hè? En ik weet niet of we in onze cultuur in dit deel van de wereld zo'n traditie hebben van het eren van onze oudsten. Ik denk het niet. En we doen wel aardig tegen ouderen. Maar nemen we ze ook nog wel serieus? Of denken we soms stiekem, hun tijd is geweest? Hun verhalen zijn slechts echo's van een verleden dat we al lang hebben ingehaald. Het gaat om de jeugd en de toekomst. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik erachter kom in mijn leven dat ouderen me verder geholpen hebben in dit leven. Ik zou vele voorbeelden kunnen geven, ik doe er eentje. Ik heb een vriendin van 94, Ada. Die heb ik leren kennen binnen ons genootschap. En ik zoek haar zo nu en dan op. En ze denkt altijd dat ik het voor haar doe. Maar ik doe vooral mezelf daar een groot plezier mee. Hè? Ik doe het vaak als ik niet zo lekker in mijn vel zit. Sommige mensen duiken dan de kroeg in of gaan naar de sauna of de sportschool. Ik ga even bij Ada op bezoek. En ik mag, omdat ik er al lang kom, achterom nu. En dan zie ik er al zitten, door dat grote raam op die vaste stoel waar ze altijd zit. En als ze me ziet, begint ze meteen enthousiast te zwaaien. En te wijzen naar dat de achterdeur open is, dat ik zo naar binnen mag en zo. En als ik dan binnenkom, dan staat ze altijd heel voorzichtig op met die rollator. Het is een beetje klein, is ze. En dan met wijde armen. En met een onvoorwaardelijke blijheid zegt ze dan: ha, jongen, wat fijn dat je er bent. De eerste keer dat ze dat zei ze tegen me: mag ik dat wel zeggen, jongen, tegen je? Ik zeg: ben u helemaal besodemieterd? Ik ben uw voorganger, ik heb liever dat je me herder noemt, zei ik dan. Daar moest zij heel hard om lachen. En al heel snel komt dan de onvermijdelijke vraag: maar hoe is het met je? Hoe is het met je vrouw? Hoe is het met je kinderen? Hoe was de vakantie? Waar zijn jullie naartoe geweest? Ze toont meteen interesse. Ze wil weten wat de mensen om haar heen bezighoudt. En misschien is dat wel de reden waarom mensen zo graag bij haar zijn. Dat is haar manier om verbonden te blijven met de wereld, met anderen, om mee te blijven doen. 94. Dus ze kent het wachten en alleen zijn maar al te goed. Ze weet van moeilijkheden, betere tijden,
klappen krijgen, langzaam weer opveren. Ik noem haar altijd mijn geoefende ziel. Maar ze zegt, Edwin, ik kan niks meer doen. Wat kan ik nou nog betekenen? Maar voor mij betekent ze alles. Dit soort ouderen die aan de rand van het leven staan, hebben mij veel te zeggen. Over klein, over stil, over aandachtig en zorgvuldig leven. Misschien ook wel over geluk. Dat het niet zo heel veel te maken heeft met voorspoed, maar dat het veel meer iets is, een soort manier van leven. Een manier van leven die ze nog steeds, als je 94 bent, opnieuw moet oefenen. In die nieuwe fase, nu niet meer zelf op zaterdag even naar de markt kan. Dat deed ze zo graag, lekker struinen langs die kraampjes. Nu ze niet meer naar de gemeenschap kan komen. Ze kan zich alleen nog bewegen met een rollator in huis. En als ik dan bij haar ben, dan mijmert ze over vroeger. Over het verleden dat ze deelde met haar man. Over het onmetelijke verlies van haar 2 overleden dochters. Maar tegelijkertijd is ze ook zo praktisch. Het is een keurige vrouw. Hè? Ze wil het graag netjes houden in huis. Maar dat kan ze niet meer zelf. En sinds een tijdje heeft ze dan een hulp. Maar ze zegt, Edwin, die doet het nooit zo als dat ik het deed. Nee, zegt ze, weet je wat ze doen, hè? En dat is misschien een goede tip ook voor thuis. Hè? Als je schoonmaakt, moet je niet aaien over het dressoir, maar dan moet je kracht zetten, zegt ze. Maar ik moet natuurlijk ook leren om dit te doen. Ze is bezig met haar iPad. Dat valt niet mee als je 94 bent. Ze volgt het nieuws en ook de diensten nog met belangstelling. Ik weet zeker dat ze nu kijkt. En ik dacht, zullen we even zwaaien naar Ada en al die andere mensen die kijken. Ik weet niet, dat is een spontane actie, dat mag vast niet, maar we kunnen het even zwaaien. Het gaat over verbondenheid. Ja. En weet je, elke keer als ik bij haar ben, heb ik het gevoel dat ze me in de richting van goed leven wijst. En hoe je dat volhoudt, tot het einde toe. Deze ouderen, die veel hebben meegemaakt, ook als je het hebt over verlies en lijden, die blijken opeens krachtig en flexibel te zijn. Wendbaar en weerbaar van binnen. Dat vind ik hoopvol en troostrijk. En als ik dan naar huis rijd, nadat ze me enthousiast heeft uitgezwaaid en wat lekkers heeft meegegeven voor Christa, dan zit ik altijd een beetje rechterop in de auto. Dat merk ik aan mijn achteruitkijkspiegel, die moet ik dan een beetje stellen. Ik voel me wat lichter en ik ben weer klaar om de wereld tegemoet te treden. Ja, ik weet niet hoe het u vergaat, maar als ik dan zo'n voorbeeld hoor van Edwin en Ada, dan schieten de voorbeelden ook door mijn hoofd. Van mensen die je in je hart hebt gesloten door de jaren heen. Die je hebt leren kennen, die je hebt mogen leren kennen. En Ada zit nu ook een beetje in mijn hart, moet ik zeggen. Zo gaat dat dan, hè? Zo leer je ook weer van elkaar als je die verhalen aan elkaar doorvertelt. Ja. Dit is een van de mooiste bijzonderheden die we hebben, denk ik, in ons apostolisch genootschap. Die gemeenschappen die we hebben en die mogelijkheid om elkaar over generaties te leren kennen. Om mensen van allerlei achtergronden, allerlei leeftijden, met verschillende levenskeuzes te leren kennen en elkaar te mogen ontmoeten. Het is een van de dingen waar ik het meest trots op ben als ik vertel over dat ik apostolisch ben. Wat ik direct noem. Het is een schat eigenlijk aan bijzondere ervaringen en ontmoetingen die we hier met elkaar kunnen hebben. En toch is het ook de werkelijkheid dat we elkaar minder ontmoeten de laatste jaren. Door alle mogelijkheden, alle keuzes die we hebben in het leven, kiezen we ook wel eens voor wat anders. En ontmoeten we elkaar minder vaak door het beeld die we hebben, die ons vanochtend natuurlijk fantastisch helpt om met het hele land te verbinden. Maar het liefst ontmoet ik elkaar toch even zo, even persoonlijk. Ik wil dat eigenlijk niet missen.
Het leert mij zoveel om te kijken naar anderen, hoe zij het leven oppakken. En hoe zij omgaan met omstandigheden, hoe zij omgaan met de uitdagingen die een leeftijd soms ook brengt. Het helpt mij om mijn eigen gevoelens te spiegelen, het inspireert me. En het geeft me soms ook net even dat duwtje in de rug die ik soms zo nodig heb. Zoals vanochtend ook, dat jullie me net even zo van, nou, komt goed. Dat heb je nodig. Als ik alleen die camera vanochtend zou hebben en niemand in de zaal, dan voelt dat toch wel een stukje minder aangemoedigd. Kent u dat? En dat heb je soms in het leven ook zo nodig. Maar dat betekent ook wel dat we soms die extra stap moeten zetten. Die extra stap om elkaar te ontmoeten. En dat we soms ook wel uit die veilige bubbel moeten stappen en het misschien net even anders aan moeten pakken. Neem je kinderen maar eens mee naar die zuster in het verpleeghuis. Neem je kinderen maar eens mee naar Ada. En laat haar vertellen en de kinderen vragen stellen. Vraag eens hoe het was die eerste week op de middelbare school aan een 12-jarige die daar net begonnen is. Maak contact. Of begin een koor van jong naar oud en zing tijdens de eredienst. Net even anders. Net uit die bubbel. Want misschien bent u wel diegene die, zonder dat u het weet, iets betekent voor die ander. Net even dat verschil maakt. En deze schijnbaar kleine acties slaan die brug over de verschillen heen. In Arnhem hebben we een prachtig raam. Ja, ik ben heel trots op onze gemeenschap, dat merkt u wel. Maar we hebben een prachtig raam in de grote zaal. En als het goed is kan u dat thuis nu ook zien. Het is een gekleurde boog. Het bestaat vanuit verschillende kleuren, verschillende bogen. En samen vormt het één brug. En het is een verwijzing naar de Arnhemse brug. En naar de periode van de Tweede Wereldoorlog, die gisteren hier ook weer herdacht is met de Airborne wandeling. Er hangen vlaggen door de hele stad om dat te herdenken. Het is ook, het verwijst ook naar de regenboog. Een symbool van de verbinding tussen het hogere, de hemel en de aarde. Maar als ik kijk naar die boog, dan moet ik denken aan wat we hier met elkaar willen bereiken. Hoe we met al onze kleuren, met wie we zijn, al onze karaktertrekken, al onze leeftijden, alle levensomstandigheden, achtergronden, keuzes die we maken. Hoe we samen zo'n sterke boog kunnen vormen. En zo'n prachtige, gekleurde, bonte verzameling zijn. En dat we met elkaar die brug kunnen zijn over de verschillen heen, over de generaties heen, zodat we kunnen verbinden met de mensen om ons heen. Samen vormen we die regenboog aan kleuren. Together, zullen wij samen zingen? Ruimte, wat gaat over al die kleuren die we zijn. En dat we, als we samenkomen, dat we iets moois kunnen betekenen.
Even mijn oorbellen uitdoen. Ja, ik moest even mijn oorbel uitdoen, want hij tikt, hoorde ik. Daar heeft u thuis natuurlijk last van. Hartstikke goed. Nou, ik wil graag de weekbrief aan u voorlezen, als het mag. De kracht van ontmoeten. Verbinding over generaties heen. Geliefd mens. Vandaag is een bijzondere zondag. Na de vakantie zingen we weer met ons koor dat uit jong en oud bestaat. Een mooie mix van kinderen, ouders, ooms en tantes en zelfs peuters die vrolijk rondstappen terwijl we samen oefenen. Dit koor brengt generaties samen door het zingen van liederen die voor iedereen herkenbaar zijn, ongeacht leeftijd. We leren vierstemmig te zingen en beleven vooral veel plezier. Dit plezier willen we delen met de gemeenschap op een manier die zowel passend als energiegevend is. In de media lees ik steeds vaker over de verschillende generaties. Boomers, millennials, Gen Z en Gen Alpha, om er maar een paar te noemen. Hun kenmerken worden onderzocht en hun verschillen benadrukt. Is het eerlijk om zo'n grote groep mensen, geboren in dezelfde periode, over één kam te scheren? Ik denk van niet. Maar de tijd waarin we opgroeien kleurt wel onze ervaringen, ons denken en ons gedrag. De technologie die beschikbaar is, onze onderwijs- en carrière-mogelijkheden, grote wereldgebeurtenissen zoals een oorlog of een epidemie, hebben invloed op de verschillende generaties. We praten vaak over verschillen in ras, cultuur en geloof, maar dagelijkse interacties worden net zo vaak beïnvloed door generatieverschillen. Of we nu op het werk zijn, in de supermarkt of thuis, deze verschillen kunnen leiden tot onbegrip of afstand. Jongeren voelen zich soms niet gehoord of serieus genomen, terwijl ouderen zich buitengesloten kunnen voelen omdat ze de nieuwste technologie niet meer kunnen volgen. Wat als we elkaar als gelijkwaardigen zouden behandelen? Als we het gebod, u zult uw naaste liefhebben als uzelf, zouden toepassen, wat staat voor behandel de ander zoals je zelf behandeld wil worden. Dit betekent dat we ons oprecht willen inleven in de ander. Wat gebeurt er als we echt luisteren naar elkaar en openstaan voor een andere kijk op de wereld? Het is niet eenvoudig om uit je eigen bubbel te stappen. We omringen ons vaak met mensen die op ons lijken, in dezelfde levensfase zitten of een vergelijkbare achtergrond hebben. Ik herken wel dat het lastig is om op onbekende mensen af te stappen. Durf ik wel contact te maken? Zitten zij wel op mij te wachten en ik op hen? Dan zitten vooroordelen of gedachten dat we niets gemeen hebben al snel in de weg. Deze uitdaging is ook zichtbaar in onze gemeenschappen. En toch bieden gemeenschappen een unieke kans om mensen van verschillende generaties en achtergronden te ontmoeten. Er zijn maar weinig plekken waar zoveel generaties samenkomen in één ruimte, waar samen activiteiten worden ondernomen en vriendschappen worden opgebouwd. Het gaat hier om de verbondenheid die je met elkaar voelt, niet om de levensfase waarin je zit. De keuzes die we tegenwoordig hebben in hoe we onze tijd besteden en de veranderingen in onze maatschappij maken echter dat we elkaar minder vaak ontmoeten. Het vraagt om creatieve oplossingen om de samenhang te behouden en elkaar te blijven vinden. En dit betekent soms dat we uit onze vertrouwde bubbel moeten stappen en nieuwe manieren moeten vinden die aansluiten bij de verschillende behoeften. De inspiratie voor zingeving en het vormgeven van mijn leven komt niet alleen uit het geschreven en gesproken woord, maar juist ook uit die ontmoetingen buiten mijn eigen bubbel. Als ik mijn best doe om buiten mijn comfortzone te treden en oprecht probeer de ander te leren kennen, ontstaat er begrip en herkenning. Ik voel hoe deze ervaringen mijn leven verrijken en hoe ze me laten groeien. Het verkennen van onze verschillen en het ervaren van echte gelijkwaardigheid en verbondenheid kunnen zelfs voelen als een religieuze ervaring. Het zijn deze momenten die mijn leven bijzonder maken. Laten we elkaar uitdagen en inspireren om zulke momenten te creëren. Momenten waarin we het onbekende opzoeken, openstaan voor anderen
en samen op zoek gaan naar het punt waarop we elkaar echt vinden. Zo kunnen we werken aan die waardige wereld waarnaar we zo verlangen. Met een hartelijke groet, zuster Irene Sijbrand-Mulder. En ja, dit had niet zo op papier kunnen komen zonder de gesprekken die ik heb gehad met Edwin. Wat heel goed en fijn was zo. Amen. Goed. Mannenkoor, wilt u zingen? Heel graag. Waar liefde woont. Mooi, mannen. Waar liefde woont, hè. Daar hoop je zo op, dat er plekken zijn waar liefde woont. Waar je je veilig voelt en begrepen. In de gemeenschap Apeldoorn zijn ze al tijden bezig, zoals in veel gemeenschappen, om relevanter te worden voor de buurt. En daardoor zetten ze de deuren nog wijder open voor mensen die nieuwsgierig zijn, geïnteresseerd zijn. En zo komt het dat op een zonnige zondagochtend een nog onbekende buurtbewoner, man, ik denk iets ouder dan ik, vrouwelijk en vrijmoedig ons gebouw binnenstapt. Gekleed in een felgekleurde korte broek, een vrolijk t-shirt met palmbomenprint en sandalen waar zijn tenen enthousiast uitsteken. Hij wordt van harte welkom geheten. En na wat in de hal te blijven hangen, komt hij de zaal in en hij ziet een groepje mensen samen zingen, namelijk het zangkoor. En zonder enige aarzeling pakt hij een zangkoorboek en gaat in het zangkoor staan. En met een grote glimlach en met volle overgave zingt hij elk lied mee. Halverwege de dienst wordt het mannenkoor naar voren gevraagd om het priestergebed te gaan zingen. Onze nieuwe buur stapt zonder een spoortje van enige twijfel met de mannen mee naar voren. En daar staat hij dan, hè?
tussen die keurig geklede mannen in zijn luchtige zomerse outfit. En hij zingt met dezelfde intensiteit als dat hij de hele ochtend heeft gezongen. En het hele koor van mannen, velen uit de zaal en ik zelf ook, doen met enige moeite hun best alsof dit de normaalste zaak van de wereld is. De dienst is afgelopen, we hebben koffie gedronken, bijna iedereen is naar huis. Maar onze nieuwe buurman blijft nog een beetje rondhangen bij de vleugel. Hij zegt, zou ik eens mogen spelen? Hij vertelt dat hij geen noten kan lezen, maar dat hij wel muziek maakt. Hij speelt. Het is geen Chopin, het is geen Beethoven. Het is ook geen lied uit ons koorbundel. Maar het is prachtig. En terwijl hij daar zit te spelen, kan ik niet anders dan glimlachen. Want nog steeds fluistert er ergens een stem in mijn hoofd. Een korte broek. Een palmbomen t-shirt. Op zondag in de eredienst. Zomaar meezingen met het koor of met het mannenkoor naar voren komen. Maar tegelijkertijd moet ik ook toegeven dat het precies deze man is die op die zondagochtend de gemeenschap Apeldoorn een beetje extra kleur geeft. Oké, geen lange broek. Geen netjes gestreken overhemd. Geen colbert en al helemaal geen stropdas. Maar wel een open hart en een grote glimlach. En sindsdien komt hij nu samen met zijn vrouw op zondagochtend in Apeldoorn naar de dienst. Hij zegt, ik voel me er thuis. Ik heb het gevoel dat ik mezelf kan zijn. Dat vind ik ook mooi, hè? Ook van de gemeenschap Apeldoorn. Die zijn een beetje opener geworden. En daardoor een beetje diverser, kleurrijker en minder voorspelbaar. Ik merk aan mezelf, ik geef het maar eerlijk toe, dat ik heel graag in mijn eigen bubbel zit ook. Dat is toch ook fijn dat je een paar mensen uitkiest die een beetje op je lijken. Die ongeveer dezelfde humor hebben, waar je makkelijk bij kan, die je begrijpen. Waar je ook heerlijk in je eigen vanzelfsprekendheden kan blijven hangen en zo. Want daar groei je ook aan, daar ontwikkel je ook in. Daar vormen zich ook je waarden en je normen. Je identiteit zelfs. Dus ik gun ieder mens je eigen veilige bubbel. Maar er zitten natuurlijk ook wel nadelen aan. Namelijk dat het sterk grenzen stelt. Tussen binnen en buiten, tussen wij en zij. En misschien ook wel uitsluit. In deze samenleving waarin we nu leven blijkt het zo te zijn dat we steeds meer opgesloten raken in onze eigen bubbel. Ook online, hè, met al die algoritmes die er zijn. We krijgen nu alleen nog maar te zien wat we willen zien en wat we waarderen. Dus het wordt steeds makkelijker om anderen en het andere te vermijden. Daardoor krijgen we ook minder begrip voor andere mensen. Sterker nog, las ik laatst, we krijgen steeds meer een hekel aan mensen die er andere ideeën op nahouden. Dus we worden onaardiger en minder verdraagzaam. Ik hoorde laatst iemand zeggen, ik vind gewoon dat alle allochtonen terug moeten naar hun eigen land. Behalve onze Syrische buurman, want dat is een schat van een man. Als je me niet kent, ga je me haten. En je kunt me alleen maar leren kennen als je me ontmoet, als je met me spreekt. Het blijkt, hè, en dit vind ik wel het belangrijkste misschien wat ik te zeggen heb vanochtend. Het blijkt, hè, dat contact met anderen in vrijwel alle gevallen vooroordelen verminderen. Zal ik het nog een keer zeggen? Dat contact met anderen in bijna alle gevallen vooroordelen verminderen. Dus hoe belangrijk is het om een diverse gemeenschap te vormen? Hoe belangrijk is het om een koor te hebben met jong en oud? Hoe belangrijk is het om koffie te drinken? Misschien wel juist koffie te drinken met mensen die niet in je alledaagse straatje passen misschien. Ik heb laatst zitten denken, vanuit dat gezichtspunt zou je ook kunnen zeggen dat roken, hè, ik weet niet, moet je niet doen hoor, roken. Maar misschien zijn er nog onder u die roken, zijn die er? Ja, wel, heel goed. Dat zelfs roken, maar dan met mensen
waarbij je misschien een beetje een hekel aan hebt, dat bijdraagt aan een menswaardige samenleving. Zulke ontmoetingen bouwen bruggen tussen mensen. Ja. Ik herken dat wel, dat je niet altijd direct met iedereen verbonden voelt. Het is een intentie, maar het lukt niet altijd. Als je weer eens, ik weet wel, af en toe wel eens van mijn sokken gereden door zo'n fatbike, dan heb ik niet echt de neiging om dan te zeggen, nou, laat ik diegene eens even gezellig aanspreken. En eens kijken van, wie ben jij eigenlijk? Die neiging heb je dan helemaal niet. En zo kan het zijn dat je denkt, oh, ik zit daar niet zo op te wachten, of zit ze misschien wel op mij te wachten, dat je kan tegenhouden. Tegen kan houden om die verbinding te maken. Vooroordelen zitten dan zomaar in de weg, hè? Maar iemand in deze zaal zei tegen mij, ja, verbinden tussen mensen is eigenlijk helemaal geen keuze. Verbinding tussen mensen is eigenlijk helemaal geen keuze. Want ik geloof er toch in dat we allemaal uit diezelfde schepping, uit diezelfde bron voortkomen. Dat maakt ons gelijkwaardig. Dat maakt ons verbonden. In de zoektocht naar wie ik wil zijn, verlies ik dat wel eens uit het oog. Ik ben nogal bezig met me onderscheiden. Kent u dat? Je eigen keuzes maken. Als je denkt, nou, zo wil ik mijn leven inrichten. Die opleiding wil ik doen. Die baan graag. Een gezin, wat voor huis je kiest, de inrichting daarvan. Maar ook hoe ik me vandaag alleen al heb gekleed. Ik had heel chagrijnig geworden als iemand hetzelfde aan had gehad vandaag als dat ik heb. Kent u dat? Ik denk dat vrouwen dat meer hebben dan mannen misschien, maar misschien is dat een vooroordeel. Toch? Daar kan je heel chagrijnig om worden. Als iemand precies hetzelfde aan heeft, terwijl jij zo je best hebt gedaan. Maar eigenlijk verschillen we helemaal niet zoveel van elkaar. Ik durf wel te zeggen dat we allemaal op zoek zijn naar de zin van het leven. Dat iedereen daar wel inhoud aan wil geven, op wat voor manier dan ook. En juist door al die verschillende wegen die we hebben en al die variaties die we doen, die maken die verschillen. Die ons soms zo mijlenver ook uit elkaar drijven. En zou het dan helpen om terug te gaan naar die kern? Is te bedenken, wij zijn beide mens. We komen voort uit diezelfde bron. De verschillen tussen de generaties lijken soms ook onoverbrugbaar. Kent u dat? Dat je elkaar echt niet begrijpt, soms zelfs qua taal niet begrijpt. Maar ook hierin is het leven zelf, die ons verbindt. Want we zijn allemaal een keer jong geweest in ons leven. Of nog steeds jong. En we hopen toch allemaal ook een wat hogere leeftijd te bereiken. Kunnen we ons dan een beetje inleven in hoe het was toen je jong was? Of hoe het moet zijn als je die leeftijd krijgt of hebt? Thuis hebben wij een terugkerende discussie met onze Gen Alpha-zoon van 13, om maar even in het onderwerp te blijven. Die van het ene computerspel naar het andere overhopt. En de film maar 1 keer wil zien, omdat hij heeft hem toch al gezien. En ik begin dan te vertellen over dat ik vroeger moest wachten op het volgende spel. Of toch echt moest wachten op het vervolg van de volgende film. En dan krijg ik, dat is zo millennial, man. Ja. En de volgende keer belanden we dan weer in diezelfde discussie. Totdat ik me verdiep in hoe het toch moet zijn, die continue stroom van aanbod. De keuzes die je dan moet maken, die continue keuzestress eigenlijk die je dan hebt. En dat ik eens vraag, goh, wat vind je zo leuk aan dit spel? Of wat vind je er niet leuk aan? Waarom ben je daarmee gestopt? Of waarom heb je deze keuze gemaakt? Ik leer begrijpen. En hij wordt zich hopelijk wat bewuster van de keuzes die hij maakt en waarom. De verschillen die ons dan leken te scheiden, het worden dan aanvullingen en verrijkingen op mijn leven.
Zo kan dat samen voelen. Ik word nieuwsgierig naar hoe iemand zijn leven vorm heeft gegeven. De keuzes die hij heeft gemaakt. Wat is van invloed geweest? Ik wil weten wat de ander drijft. We hoeven het niet eens te worden met elkaar of elkaar gelijk te geven. Dat is niet nodig. Maar het bijzondere is wel dat we, als we echt contact met elkaar willen maken, dat we elkaar dan toch beter gaan begrijpen en er ook een gevoel van herkenning kan ontstaan. We kunnen dan ervaren dat het moment dat wij iets groter zijn, dat we deel zijn van iets wat groter is dan jij en ik. De kracht van ontmoeten. Verbinden over de generaties heen, over de verschillen heen. Together zullen we zingen samen, de wereld dat zijn wij. Is er voor die wereld al een plekje in mijn hart? Nou, ik wil graag het gebed voor de rondgang uitspreken als u het goed vindt. Ja, en dan vouw ik mijn handen en sluit ik mijn ogen. Wondere scheppingskracht, die ik graag God noem. Een kracht die in ons allen aanwezig is. En we kunnen voelen in die ontmoeting die we kunnen hebben met die ander. Als we iets verder durven te kijken, die stap durven te zetten om de ander te leren begrijpen, maken we deze wereld stapje voor stapje een beetje mooier. Een plek waarin ieder, jong en oud, een thuis kan vinden. Een plek waar je jezelf kunt zijn en het andere van de ander kan zien als een verrijking. Samen vormen we die regenboog aan kleuren, als brug over die verschillen heen. In dit moment mogen we dat voornemen om te werken aan die wereld waar liefde leidend is. Ook weer vernieuwen. Amen. Goed, gaat u lekker zitten.
jij helpen dan? Ja? Ja. Nou, dan staan we hier zo tezamen en voor de rondgang. En in de rondgang mogen we de woorden uitspreken. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. En ja, voor mij betekent dat eigenlijk dat u mag zijn wie u bent, met alles wat u bent. En dat de intentie om liefde te laten zijn in uw leven, in uw wereld, ja, dat in dit gebaar wordt bevestigd. Hoe mooi is het dat we zo'n moment hebben met elkaar. Nog een aanbieding? Nee. Nou, ik wil er graag in voorgaan. En met mijn amen wil ik ook voor alle mensen thuis die ook dat voornemen hebben en dat ook zo voelen, wil ik dat ook bevestigen voor hen. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Kijk eens. Goed, nou, we beginnen graag met een gezamenlijke zang en daarna zal het mannenkoor de rondgang begeleiden. Heel graag van harte welkom om rond te gaan.
Dankjewel. Mag we klappen voor je? Ja. Dankjewel. Nou, we zijn langzaam aan het einde gekomen van deze dienst. We hebben het gewoon gedaan. Jee. Ja, en ik snap wel waarom Irene zo gek op u is. Ja. En u ook op Irene. Hè? Ja, u zijn beide spekkopers. En laten we nou na deze ochtend een beetje extra de beweging van verbinding maken. Dus nou eens mensen op te zoeken die je misschien nog niet kent. Of die misschien niet in je alledaagse straatje passen. Misschien wel beginnend straks als je koffie drinkt. Meestal drink je dan met je eigen mensen koffie, maar dat je nou eens anderen opzoekt deze week. Want ik geloof dat dat de enige manier is om de wereld bij elkaar te houden. Ja. En ik geloof ook dat je dan zelf helemaal niet zo slecht uitkomt. Want we hebben elkaar in dit leven zo hard nodig om er het beste van te maken. Nou, het koor heeft straks het laatste woord, uiteraard. En Irene en ik wensen u een hele mooie dag en een liefdevolle week. En we gaan luisteren naar Together. Ja. En jij zingt mee.